Aan de orde is de vraag van collega Lermans, de minister van Justitie, over de hervorming van het gerechtelijk landschap en de bijzondere structuur in Henegouwen. U hebt het woord. Dank u, mevrouw de voorzitter. Mevrouw de minister, er zijn nogal wat vragen gerezen bij de beslissing van de regering in zaken de hervorming van het gerechtelijk landschap. U wel bekend, meer bepaald dan over de ongelijke wijze waarop de verschillende provincies behandeld worden. Niet alleen wordt Vlaams-Brabant niet als een volwaardige provincie erkend en ten gevolge van de zeer onrechtvaardige BHV-regeling, daar gaan we het zeker nog over hebben, maar dat is vandaag niet mijn vraag. Daarnaast wordt er tevens een zeer merkwaardige, haast dubieuze structuur opgezet voor Henegouwen, waarbij die provincie toch twee procureurs zou krijgen in plaats van één. Als we de vergelijking maken met de provincie Antwerpen, dan moeten we vaststellen dat de laatste provincie 1,7, bijna 1,8 miljoen inwoners heeft. En Henegouwen daartegenover slechts 1,3 miljoen. In Antwerpen is er momenteel bovendien één rechter per 16.618 inwoners en in Henegouwen één per 13.788. Henegouwen wordt nu dus al fors voorgetrokken en dat komt nu nog eens, als we tenminste de pers mogen geloven, een extra regeling met twee procureurs voor Antwerpen, of voor Henegouwen en slechts één voor Antwerpen. Dat extra voordeel met een bijkomende procureur is in deze omstandigheden, mevrouw de minister, niet te verantwoorden. En mijn vragen zijn dan ook, mevrouw de minister, wat is er in zaken Henegouwen precies beslist? Namelijk één arrondissement met twee gelijkwaardige procureurs of twee volwaardige arrondissementen? En hoe rijmt u dat dan met de provinciale indeling? En twee, waarop is die ongelijkheid dan gebaseerd? Nu er overal elders op provinciale basis wordt gewerkt en Henegouwen beduidend minder inwoners stelt dan de provincie Antwerpen. Dank u. Het woord is aan mevrouw de minister. Dank u wel, mevrouw de voorzitter, beste collega's. Op het kernkabinet van 17 april werd de goedkeuring gegeven aan de hervorming van de gerechtelijke arrondissementen om van 27 naar 12 nieuwe te gaan. 10 provincies plus Brussel plus Eupen. Heel deze hervorming moet de werking van het gerecht in ons land vlotter en efficiënter maken. Belangrijk is dat, hoewel de organisatiestructuur grondig gewijzigd zal zijn, de bestaande zittingsplaatsen behouden blijven en dus de rechtsbedeling kort bij de burger blijven staan. Deze hervorming heeft het doel om de gerechtelijke achterstand beter te kunnen wegwerken, maar vooral om verantwoordelijkheid te leggen waar ze horen, namelijk op de plaats, op het niveau van een arrondissement, maar dan 12 in plaats van de huidige 27. Het kernkabinet is op mijn voorstel ook overeengekomen om het artikel 156 van het gerechtelijk wetboek voor een volgende legislatuur open te verklaren voor herziening. Dat laat toe om op termijn de grenzen van de resorten te herbekijken en eventueel arrondissementen over resortgrenzen samen te voegen, wat vandaag niet mogelijk is omdat het rechtsgebied van het Hof van Beroep in de grondwet is vastgelegd. In alle andere resorten zijn er meerdere arrondissementen per rechtsgebied van het Hof van Beroep. Antwerpen en Limburg voor het resort Antwerpen is zo'n voorbeeld. Maar voor Henegouwen is er maar één arrondissement in het resort. Charleroi is geen eigen arrondissement, maar het onderdeel van het arrondissement Henegouwen. Het wordt een aparte zetel binnen het arrondissement dat twee zetels zal tellen, Bergen en Charleroi, en elke zetel zal zijn eigen procureur hebben dat bevoegd is voor het subarrondissement. In Henegouwen is het rechtsgebied van de procureur des Konings en de procureur-generaal identiek en daarom zijn er twee subarrondissementen gemaakt. Anders zou dit een eigenaardige machtsverhouding kunnen scheppen. Dit subarrondissement is van toepassing alleen op het Openbaar Ministerie. Dank u wel, mevrouw de minister. Meneer Lermans. Ja, dank u, mevrouw de voorzitter. Ja, de minister heeft eigenlijk alleen maar gezegd wat ik gezegd heb, namelijk dat er een speciale regeling komt voor Henegouwen met twee procureurs, blijkbaar twee subarrondissementen, twee zetels. Maar er wordt helemaal niet op een ernstige wijze verantwoord waarom dat het geval zou zijn. Ik hoor als enig criterium dat er maar één arrondissement of
anders één procureur onder één procureur-generaal zou zijn, maar dat is natuurlijk een nep-argument. Dat slaat nergens op. Dat wil helemaal niet zeggen dat er dan ineens een zeer merkwaardige verhouding zal zijn, vermits procureur en procureur-generaal vandaag op een heel andere manier samenwerken dan dat vroeger het geval was. Mijn conclusie is dat Antwerpen, dat veel groter is dan Henegouwen, eigenlijk zwaar benadeeld wordt ten opzichte van Henegouwen. Want zij krijgen twee procureurs, twee mensen die de misdaadbestrijding in de hand kunnen nemen en daar hard aan kunnen werken. In Antwerpen slechts één, terwijl Antwerpen 1,8 miljoen inwoners heeft en Henegouwen 1,3. Een zoveelste staaltje van twee maten, twee gewichten, van bevoordeliging van de Franstaligen, van geld over de balk smijten ten voordele van de Franstaligen, zoals we dat in dit land al 185 jaar gewoon zijn. En u helpt daar al mee, net zoals u meedoet met de discriminatie van de Nederlandstaligen in Brussel, Halle, Vilvoorde, doet u nu ook nog eens mee met de discriminatie van de Antwerpenaren. En dan heeft u nog het lef en de durf om in Antwerpen te gaan de lijst trekken. Ik denk dat de Antwerpse kiezer u eens lik op stuk zou kunnen geven voor zoveel merkwaardig pro-Waals gedrag. Het incident is gesloten.